Zit. Zoek. Dus rond oktober heb ik in Duitsland meegedaan in Meppen een wereldkampioenschap voor Duitse herders. Dat is puur alleen voor dat ras. Alleen voor Duitse herders is dat. En uit de hele wereld komen daar deelnemers bij. Dat is van Japan, Brazilië, Finland, Noorwegen. Ja, we hier op zich een goed toernooi. De scoretje wie een goed. En dan ben we heel eindig op een tweede plekje. Nou ja, zo heeg hebben we het er nooit hellen. Dus dat wie op zich een mooie prestatie. Ja, ik steek een heel soort tijd in. Het is uiteindelijk zondag in de weekend ben ik aan mijn gang. Het scheen wat je hier zag, van maandag tot maandag, dan stap ik op een fiets om 4 uur. Dan maak ik weer rondje voor de conditie. Dan ging ik maandag naar het werk en dan kom ik uit werk weer thuis. Dan ren ik een spoor uit. Dinsdags dan stap ik in de auto, dan rijd ik naar Hoorn in Noord-Holland, daar train ik. Dat is dinsdag jongens. Dan woensdag dan zitten we weer om 4 uur meestal dan zit ik op een fiets en hij dan eerst. En dan doen we hetzelfde rondje weer. Dan is het woensdag weer fietsen, maandag en middags speuren. En dan ga ik woensdag jongens naar de Balzert daar, dan doen we een beetje instructie. En dan toonsdags dan rijd ik weer naar Hoorn. Dan doen we de gehoorzaamheid trainen we dan. Vreeds is het weer speuren en sneus, dan rijd ik weer naar Hoorn. Dan is het maar een uur of 10:30 ben ik weer in Hoorn. En dat duurt zo'n beetje de hele dag. Dan doen we gehoorzaamheid en pakwerk. Goed. Af! Er is toevallig mijn vrouw die is op een gegeven moment op een personeelsfeestje geweest van haar zus. En er was een neef en nicht van mij. En die trainen Duitse herders in Balzert. Dan zei ze van misschien is het wat dat hij een keer komt te zien in Balzert van hoe wij dat doen. Nou ja, zo gezegd, zo gedaan. Ik ben er een keer op een sneeuw midden inrijden en ik herde zo'n scout. En toen zie ik wat ze er al doen. Nou, dat vond ik onvoorstelbaar. Dat liep er nooit ergens jongen. Dat lijkt me prachtig mooi om te doen. Los. Ja, we zijn een goed duo. Ja, we passen goed bij elkaar. Ik ben wat introverter, hij is wat extroverter, dus we vullen elkaar wat dat betreft wel aardig aan. Hij is nog 4 heel jaar oud. Ja, en is altijd nog, uiteindelijk nog een beetje pup, maar. Hij mag graag boatje en hij is heel sociaal. Heel over mensen getekend, over hoen, wat dan ik maar. Hij breedt met iedereen. Maar zodra het veld opkomt, dan gaat de knop om en dan gaan we aan de gang. Dat vindt hij prachtig. Goed.